Thuis en buiten op straat is alles nog in de kerstsfeer en worden de voorbereidingen getroffen voor het kerstdiner. Maar hier bij Petra's Finest in Cadzand zijn ze met hele andere dingen bezig. Wij zijn bezig met Valentijn en Pasen. Voelt het niet gek dat je thuis bijvoorbeeld met de kerstboom op aan het zetten bent en hier zit je al tussen de paaseieren en de Valentijnshartjes? Ja, daar ben ik zo gewend natuurlijk. We lopen altijd voor, we lopen altijd in de zomer is het bij ons kerst en in de winter is het ja, nu is het dan Pasen en Moederdag en ja, daar zijn we nu al volop mee bezig. Dat moet dan allemaal klaar zijn voor januari. Ja, want waarom moet het zo vroeg allemaal gedaan worden? Omdat het allemaal naar de winkels getransporteerd moet worden. Dus eerst moeten wij het op laten halen, dan gaat het naar een depot en die verdelen het dan weer onder de winkels. Dus dan zijn er best wel stappen dat gezet moeten worden. Ja, want het is niet alleen in Nederland waarvoor jullie produceren, hè? Nee. Ook ja, eigenlijk wereldwijd. Petra runt de fabriek samen met haar man Jimmy. Ze begonnen er ooit mee nadat Jimmy een ongeluk kreeg en ze op zoek gingen naar iets nieuws. Op een beurs kwamen ze in contact met een chocoladefabrikant uit Limburg en begonnen de twee met het vullen van mandjes vol chocola. We zijn echt aan de keukentafel thuis zijn we begonnen. En dat deden we ook deze, ja, dan niet met de randje natuurlijk, dan hadden we die eieren, kregen we naar huis. En dan deden we rond die eieren deden we folie. En dan nemen we dan een opgemaakt ei van, dat deden we al in 1990, deden we dat gewoon thuis aan de keukentafel. Tot 2001 is de chocolade altijd uit Limburg naar hier gekomen. En dan deden wij ompakken, want toen hadden ze geen opvolger in Maastricht. Dus dan hebben we hier alle machines naar hier gehaald en dan zijn we hier verder gegaan. Raak je dat nou nooit beu, al die chocola? Nee, absoluut niet. Ik lust nog altijd heel graag chocola. Ja? Eet je het ook dagelijks nog steeds? Elke dag. Ja. Je moet er even proeven, je moet dan weten waar je mee bezig bent. Hè?